was van één fout. Ja, als van één fout ondeelbaar overblijft. Laat een kern ons midden stil. Trilt er een hand of grijnst een gerimpelde frons voorbij aan de mondhoek die een bocht omslaat. Dichters laten achter en heten Houtman en heten Dilder of heten Kampert. En zolang wij in hun gedichten verblijven. Misschien zit je nog even in zo'n zin die zo van samen wordt. Of luister je hoe een dichter alleen een dichter met stamelen kan bezingen. Want die daad van bevestiging begint bij vasthouden. Het benoemt ons. Poëzie. Poëzie. Dit is de Poetsclub van Rotterdam. Nou, ik ga er maar een beetje bij ze staan en hangen. En ik zag iedereen blij toen ik net veel te laat aankwam. En ik hoorde dat de voorstelronde nog bezig is. Dus als ik je naam noem, gewoon even op je plek waar je bent. Laat je gedicht horen. En we proberen iedereen nog een keer aan de beurt te laten komen. Maar ik ga gewoon even door waar Renato gebleven was. En ja, ik zie af en toe namen die ik niet zo goed kan lezen, af en toe wel. En ik ga ze gewoon willekeurig oplezen en aankondigen. En jullie zijn daar zo ontzettend enthousiast bij als ik die naam op aankondig. En dan zijn we allemaal stil en dan horen we het gedicht. Zo gaat het. En als eerste gaan we luisteren naar Merlijn Wirms. Ja, en dan net alsof er niet aangekondigd kan van worden je gedicht. Maar blijf maar gewoon daar. Dan zitten we hun ook een keer vooraan. Blijf gewoon daar. Telefoon staat allemaal. Ja, toch, zien. Breekbaar in de kern geraakt. Waar essentie overmeestert. Minuscule kwetsbaarheid in delicaat besef. Verschuivingen van context. Geef een richting aan doorgronding. Zoek een evenwicht in bijgesteld, lichtschurend perspectief. Ja, een van de mensen die het stadsdichterschap hier in Rotterdam vorm en inhoud heeft gegeven. We mogen luisteren naar Dien Bouwer! Er is vandaag een fles gevonden op het strand. Er zat een boodschap in die niemand ooit zal lezen. Want een meisje daarom vond, vindt de wereld soms wat stom. En ze wil blijven geloven in magie en niet vertelde verhalen. Haar glas in lood geschreven huid was gehavend, scherf of gebroken hart. Vond een plek in het winterlandschap zwaar op de adem van deze stad. Betonnen bergen en asfaltrivieren, ze is jong nog. Weet weinig van de zonden die vergroeide lichamen schaden. Ze is weeskind, geen stamouders. Haar geschiedenis is een gestolen bent, ze is ode. Lofzang aan zij die op de tast verlossing zoeken, soms ook ik. Ze naakt haar vroeging, dus drinkt ze waar vergeten. Soelaas biedt en voedt zich op de wildernis van haar minnaars. Drink en leef en drink en leef en drink en leef en drink en leef en drink en leef als dronken of doods. Maar haar rondingen zijn volks geheim. Zoals alleen zij geheim is in de taal van haar waanzinnige profeet. Een taal gerijpt in de verscholen holten achter haar venus duinen, want het vruchtwater hier is zee, zout en tranen. Vandaag is een schaduw als licht dit lage land weer vergeten is. Hier kent ze haar naam in kiezels en gebroken geloof. Ze straalt en baat deze dag in de kleuren van haar glazen huid. Gerust het lijf. Ook jullie verhaal zal voortschrijden, maar haar scherven krassende aarde met een ik was hier! Uitroepteken, maar waar was jij? Toen je mij was,
toen je klein was, toen je pijn had. Toen zei zij, ik zoek een huid om te bewonen. Een herinneren van hebben dingetjes. Heb een gezicht aan de muur gespijkerd om het niet te verliezen. Er rusten nog steeds kruimels in de voegen. Er zijn kringen in de tafel gebrand. Ik was u net vergeten te vergeten. Er huist overdaad in dit lichaam. Een dier te duiden aan een gebrek aan zelfspot, een betonnen hart, een wekpot om het vers te houden. Laat dit karkas een bastion geworden, je huisvest. Een argeloos fragment vastnagelen als een gezicht aan de muur om het niet te verliezen. We gaan luisteren naar André Vels. André! Middenriff. Okie, okie, prauw, prauw. Het is een hat, die pan. Oftewel, die nap, nap. En in die gedachten neem ik er nog één. Calvoir de peuple, le voix de la douleur. Staat Glander op die mat, maak die sprong. Neben das gezin, wo alles hält und nichts dazwischen. Okki okki prau prau, oftewel die pan pan, waar die gedachten liggen los te weken. Regenslagen tegen mateloos die dansie dans. In bergen verschot, op wasemtocht gezien, kraag de stoet op stelte. Okki okki prau prau, in verenpracht de gevels op de huizen in. En u denkt mij te zeggen, door in rekenschap te vrezen, dat ik beloof, nooit, nooit op de nimmeling. In die gedachte zag u mij niet, wilde mij niet horen, trapte mij op geen idee de velden in. Okkie, okkie, prauw, prauw, weg zijn zij. En dan gaan we verder met Maaike Vincenti. Yo! Nieuw buurmeisje. Tussen de groene klimopbladeren en een vaag herkenbare vorm van het staal van de schutting verschijnen er soms twee oogjes. Een zachte stem prevelt een korte begroeting. Een paar vingers steken door de opening. Heel eerlijk weet ik niet zo goed wat ik moet zeggen. De kans op afschrik is vrij klein, gezien de brutaliteit van het kroost. Langzaam begrijp ik de simpelheid van het gesprek. Na wat opmerkingen over een vreemdelingen kinderfeestje, excuseer ik mezelf om mijn welverdiende wijn bij te schenken. Waarop haar fantastische 8-jarige reactie is. Oké, ik ga even daarheen. De man die vrijwel altijd op tijd is en ook vanavond weer voor jullie aanwezig, Olivier van Noten! Focus, focus. Samenhang van dingen toont zich wie dan ook een toevallig onderdeel net per ongeluk precies waar die moet zijn, een brandpunt, perspectief. We komen nooit achter de ruimte tussen atomen, maar dat hoeft ook niet. We zijn er al geweest en gaan er nog naartoe. Als alles in mijn hoofd een beetje danst, loopt onder bewustzijn over in besef waar frequenties zingen de toppen samen flitsen verbanden voorbij. Maak dan van materie beelden en dirigeer ze spartelend aan land, sla ze plat op een blad om elkaar voor te lezen in afgesleten letters. Wow.